We zijn in contact gekomen met Hanna omwille van Evelien Hendricks, onze matchmaker bij Netropolix. Zij heeft contact opgenomen met Hanna voor een functie als helpdesk-engineer binnen de afdeling Development. Dat gesprek was heel goed verlopen en dan ben ik met Hanna zelf in gesprek gegaan. Daar bleek dat zij meer interesse had in een infrastructuurfunctie. En zo hebben we de match kunnen maken om haar te werk te stellen binnen onze infrastructuurafdeling. Hanna is in begeleiding gekomen bij mij nadat ze even in een begeleiding is geweest bij een collega van mij. Maar omdat ik ergotherapeut ben en medisch geschoold ben, is Hanna bij mij terechtgekomen. Hanna vertelde me dat ze al veel gesolliciteerd had de laatste periode, maar dat ze weinig positieve reactie had gekregen omdat werkgevers telkens verschoten omdat ze in een rolstoel terechtgekomen was. Ik heb dan met Hanna besproken hoe haar competenties en talenten beter in de kijker konden zetten, maar ook vertelde dat ze rolstoelafhankelijk was. We besloten daarom om een LinkedIn-post te maken met haar talenten, maar onderaan ook te vermelden dat ze rolstoelafhankelijk was, maar dat ze daar haar oplossingen voor heeft. En op basis van die post heeft de matchmaker van Netropolix Hanna gecontacteerd voor een sollicitatie. Evelien is de matchmaker bij Netropolix. Ze heeft mij gecontacteerd via LinkedIn. En daar zijn we een beetje in gesprek gekomen. Het gaat over vorige sollicitaties bij Netropolix. En zo terug bij elkaar gekomen en toch een sollicitatie gehad. We hebben daar een vast proces voor. Zo kom je eerst in gesprek bij Evelien, onze matchmaker. Daarna kom je in gesprek met mezelf. Evelien gaat ingaan op jouw kennis en ervaring en vaardigheden, terwijl ik meer inga op van wie ben je nu eigenlijk en passen we bij elkaar. Ik zeg altijd, we trouwen toch een beetje met elkaar en je spendeert heel wat uren binnen je werkomgeving. Dus dan is het toch belangrijk dat je vanuit dezelfde waarden en normen kan werken. Daarna ga je in gesprek met de operations manager van de afdeling en als die klik goed zit, dan ga je eveneens nog in gesprek met het team om te zien dat je eigenlijk goed kan samenwerken en dan wordt er eigenlijk een contract voorgesteld. En dan als laatste heb ik een gesprek gehad met Chris de Bakker, dat is nu mijn baas. En zo, dat was eigenlijk het laatste gesprek en dan gewoon een mailtje gehad van hey, mag ik beginnen? Ik zit nu vooral op de helpdesk, dus ik krijg ticketjes binnen van klanten. Die neem ik aan op. En buiten dat heb ik nog een paar taken van andere collega's hier bij ons. Maar eigenlijk mijn job is een system engineer, dus van alle problemen oplossen eigenlijk. We hebben wel gebruik gemaakt van de Vlaamse ondersteuningspremie om Hanna te werk te stellen. We hebben daar al met andere collega's ook gebruik van gemaakt. Ik denk dat het zeer zeker stimulerend kan werken voor bedrijven om dan toch aanpassingen te doen indien nodig en eigenlijk op die manier toch een mooie samenwerking te kunnen opzetten. Maar het is geen actieve herinnering meer, omdat het op zich voor Netropolix niet relevant is of je een beperking hebt, ja of nee. Onze gebouwen zijn toegankelijk en het gaat om het talent dat we aanwerven, niet omwille van het feit of je in een rolstoel zit, ja of nee. Ik denk dat een beperking geen issue mag zijn en dat we moeten kijken naar de persoon en niet naar de beperking. Het is niet Hanna in de rolstoel. Het is gewoon Hanna met haar talenten als system engineer. En ik denk dat dat het enige is wat telt en naar gekeken dient te worden. Ik voel mij niet dat ik iemand in de rolstoel zit nu. Ik voel mij gewoon een persoon dat niks aan mankeert, laat ik het zo maar zeggen. Ik denk dat dat ook maakt dat dit een heel goede match is. En dat vind ik zeer knap van Netropolix. Dat ze niet alleen naar de drempels kijken, maar vooral de talenten van Hanna in kaart brachten. En daar op basis daarvan een beslissing gemaakt hebben om haar aan te werven. Dat vind ik zeer knap. Ik denk de grootste meerwaarde is dat we mensen vanuit hun talenten te werk stellen en dat ze dan ook het best in hun kracht staan en op die manier ook het productiefst kunnen zijn. En als ze productief werken, dan heeft dat alleen maar baat voor de organisatie en staat eigenlijk iedereen het sterkst. Ik ben CEO van Netropolix. In onze organisatie draait alles rond de waarde van de organisatie. Twee daarvan zijn passie en excellentie. Of je nu een beperking hebt of niet,
dat maakt niet uit. Als je voldoet en compatibel bent met de waarden van de organisatie, ben je welkom.